Ik ben Steven. Ik kan net een nachtwinkel binnen. En een zwembadbakjes. Yo. Een pintje nou, ja. Mag je dat hier alles op de grond staan, ja. Welke beetje? Hier, ja, pak die eens. Pak er maar 2. Dat zie je, ja. Zo? Ja. Wat is movie? Hm? Ja, ik maak van tijd een filmpje nou. Oh, ja. Ja. En voor wat kan ik daar? Voor wat dient dat, ja? Voor wat dient dat? Lange platjes. Voor wie te smolen. Doe dat ook nog maar, ja? Zo, €2,90. Wacht ja, ik kan hij hier even zetten terwijl ik kan betalen. Hè. Oh ja, mijn portefeuille en notto. Ik moet die rap gaan halen. Wacht hier, ja. Mijn portefeuille lijkt gewoon echt weer in de notto. Ja. Mijn portefeuille leidt al van achterin dat zien, ja. Ah, hier leidt het zelf. Oh, dat is een cool filmpje, jongen. Dat is wel. Ze zijn nog altijd aan de zijn geworden. Ja, ik ben terug, ja. Ja. Hoe was het? €2,90. €2,90. Grote. Merci, ja. Alsjeblieft. Zeg nou eens goed, slu. Ja, hallo. Yo. Ja. Bye. Yo, slu.